hier aan de speelzijde nummer 8 en we zijn aangekomen bij het gebouw Alle Kanten. Nou, we gaan eventjes naar binnen om te kijken wat er allemaal te doen is. En ik heb zo het gevoel, een hele leuke bingo. Maar we gaan even kijken. Gaat u mee? Kan je nog even voorstellen? Ja, mijn naam is Joop Ludo. Ludo? Ja, Ludo. Wat is de verdere achternaam dan? Dat vertel ik je niet. Oh, dat vertelt dat, u dat niet. Dan moet er een geheimpje blijven. Oh, oké. Okay. Dat vertel ik je dadelijk pas. En meneer Joop, wat doet u hier precies? Ik run hier een bingo, hoofdzakelijk voor de oudere mensen. Om de oudere mensen uit huis te krijgen. Want de oudere mensen zitten constant achter de ganiums. En het is hier een hele leuke bingo. En dat is op de woensdag, de eerste woensdag en de derde woensdag, hebben we hier een leuke bingo. En dat heet een smulbingo. Dat betekent, je kan hier regelmatig, krijg je wel wat lekkers te eten. Oké. Okay. Dan hebben we op de zondag hebben we een andere bingo, dat is een grote bingo. En dat zijn tassen met levensmiddelen en van alles en nog wat. Er is ook een loterij bij. Speciaal voor de mensen die op andere dagen niet kunnen komen. Wat is je naam? Mijn naam is Jolanda van Dijk Lageweg. Oh, en Jolanda, je komt hier vaker? Ik kom hier 4 keer in de maand. 4 keer in de maand? Ja. Oké, en waarom doe je dat? Nou, om naar buiten toe te gaan, want ik ben weduwenaar geworden. Ja. En om afleiding te zoeken, ja, ga je toch leukere dingen opzoeken. En zo heb je eigenlijk een hele fijne middag. Ja. Ja. Oké, want ik zag ook dat je lekker koffie en thee kan krijgen hier. Ja, koffie, thee. Ik heb meestal zelf al wel wat limonade bij me. Oké. En ja, het is gewoon gezellig. Ja, want ik zie ook dat er heel veel mensen zijn. Ja. En heb ja, je dan een woensdag niet. Zondag zijn er meer mensen. Zondag zijn er meer. Ja. En maak je ook een beetje contact met al die mensen? Helpt ja, het? Met sommige mensen maak je meer contact als met de anderen. Ja, maar het helpt wel een beetje door je ja, eenzaamheid heen, zeg maar. Ja. Maar en wat kost dat dan, zo'n bingo? Zo'n bingo is vanaf €5 op de zondag. En op de woensdag kost het bingo vanaf €3,50. Oh, oké. Okay. De zaal gaat open om 12:00 en de bingo begint om 1:00. Van 1 tot 3 op de woensdag. En op de zondag is het van 1 tot 4. Oké. Okay. Er is hier elke derde zondag is er een snuffelmarkt. En dat is voor jong en oud. Daar is ook een ruilmarkt bij. Dan kan je oude kleding kan je ruilen voor nieuwe kleding of hele goede kleding. Oh, zo. Een beetje recycle-achtig. Ja, een beetje recycle, ja. En ja, mensen hebben geen geld meer tegenwoordig om nieuwe spullen te kopen. Nee, nee. Dus vanavond aan hebben we dit gaan we proberen op te zetten. Ja. Het loopt al redelijk goed. Ja, en hoe zit het eigenlijk met mensen die in een rolstoel zitten? Kunnen die hier ook gewoon naar binnen? Mensen met een rolstoel of met een rollator kunnen altijd naar binnen toe. Oké. Okay. En eigenlijk doet u dit dus alleen maar om mensen lekker bezig te houden, uit huis te krijgen en een beetje gezelligheid? En gezelligheid. En want gezelligheid. De gezelligheid is het belangrijkste. Heb je al wat gewonnen vandaag? Vandaag niet, mijn kleinkinderen hebben wat gewonnen. Oh, oké. Okay. Dus ja, die mochten dan wat uitzoeken. Als ik dan bingo had, dan liet ik hun de prijsjes uitzoeken. Oh, lief. Lieve oma dus. Ja. Oh, super. Nou, hartelijk dank voor het interview en veel bingo succes. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. Nou, verder, ja, u heeft geen website, hè? Nee, ik begrepen. Helaas niet, nee. Nou, we hebben in ieder geval heel veel informatie over wanneer, waar en hoe. En nou, we hopen u weer gauw te zien dan. Ja. En we wensen u succes. En een fijne vakantie. Dankjewel. Maar ga niet te ver weg, want je moet dan terugkomen hier. Nee, Scheveningen is ver genoeg. En wij houden de afstand van 1,50 meter. Oké. Okay. Ook op de snuffelmarkt en ook op de bingo. Okay.